altijd aan het rennen, aan het vluchten voor zijn problemen. Dat ben ik. Uit 2021. Het is niet alsof ik niet wist waar ik mee dealde. Ik kende mijn onzekerheden maar al te goed. Altijd maar klagen, mezelf zo ontzettend zielig vinden, maar nooit daadwerkelijk de confrontatie aan durven te gaan. Zo ging deze oneindige cirkel natuurlijk nooit verbroken worden. Er moest iets veranderen. Klaar met het zelfmedelijden. Klaar met de smoesjes. Het was gewoon klaar met deze sentimentele bullshit. Way more laid back than I did when I was my younger self. You would think to me about assumptions, but they were educated guesses. That's why I keep spinning your block, trying to see all your sides. But your heart's been tangled in barbed wires. You can hand it to me, you can hand it. Niet tevreden zijn met je lichaam ging voor mij veel dieper dan hoe ik eruit zag. Ik was altijd al mager, maar ik zag dit nooit per se als een slecht ding. Alleen werd ik ouder en leek alles om mij heen groter te worden, terwijl ik hetzelfde bleef. Ik voelde me niet alleen lichamelijk, maar vooral mentaal klein. Om dit verhaal te kunnen vertellen moeten we een paar jaar terug de tijd in. 2021 om precies te zijn. Magere Bjorn had één droom. Breder worden. Maar het idee van naar de sportschool gaan is toch intimiderend. In mijn eentje naar die grote enge plek? No way. Maar goed, dit verhaal moet natuurlijk wel ergens beginnen. Voor mij begon het allemaal op een random dronken huisfeestje in 2021. Ik was daar met mijn beste vriend Ruben. En op een gegeven moment had ik alle moed bij elkaar verzameld om te zeggen... Bro, ik denk hier al echt al een tijdje over na, hè? Luister, wij fucking jacked. En ik dacht aan zijn gezicht te zien dat het bij hem binnenkwam. Maar toen zei hij... Ja, dat was dus duidelijk niet binnengekomen. Maar misschien wilde ik ook stiekem wel dat hij het niet hoorde. Ik was nog veel te bang en nog veel te onzeker om naar de sportschool te gaan. Maar je raadt nooit wat er de volgende ochtend op mijn telefoon verscheen. Fuck. Helaas, geen weg meer terug. Dus dit is waar mijn gymtraject begon. We voerden alle oefeningen verkeerd uit, stonden ondertussen 5 dagen per week in de sportschool en hadden over het algemeen geen flauw idee wat we nou eigenlijk aan het doen waren. Maar één ding deden we wel goed. We bleven gaan. Turn my lights on. How the fuck you quiet with the mic on? I don't get anxiety, you saying Bowie ass niggas. I just get my mic. En het blijven gaan hielp. Ik begon mijn eerste progressie te zien. Niggas turning it up, wishing I'm turning it down. Hard to believe it's down when there ain't no mirrors around. What's up? En ik kan je één ding vertellen. Als je je weg begint te vinden in de gym, dan motiveert dat. Maar ik vergat één belangrijk ding. Ik had mijn toppunt bereikt. Met alleen sporten ging ik er niet komen om mijn lichaam te veranderen. Er is namelijk één ding wat misschien nog wel belangrijker is. Oh my god. Mijn doel was vrij simpel. Veel aankomen in een korte tijd. Maar hoe ging ik dat bereiken? Ik ga niet voor je liegen. Het is erger dan ik had gedacht. In de sportwereld kennen ze één bekend fenomeen. Bulken. De beste manier om snel in spiermassa aan te komen. Om het even simpel uit te leggen. Je moet meer calorieën eten dan dat je daadwerkelijk nodig hebt. Wat een behoorlijk taakje voor mij is, aangezien ik al mijn hele leven altijd al weinig gegeten heb. Eerst moest ik berekenen hoeveel calorieën ik eigenlijk op een dag moet eten om aan mijn caloriebehoefte te komen. Dit is al heel wat en hier moesten dus ook nog eens 500 calorieën bovenop. Dus ik begon met eten. Ik ben net naar de supermarkt geweest. En ik heb wat dingetjes gehaald, want ik moet natuurlijk weer kunnen herstellen. Het brood is gewoon droog geworden. Zo lang doorbrood, met zo weinig trekken. We hebben 50 brood gehaald. Op een
gegeven moment at ik zelfs meer dan 4500 calorieën per dag en kon ik nergens anders meer aan denken. Maar was dit überhaupt wel gezond voor mij? Beste reizigers, deze trein heeft vertraging opgelopen. Het is onbekend of we de eindbestemming zullen bereiken. Er zijn geen alternatieve routes, dus we kunnen u op dit moment helaas niet verder helpen. Voor meer informatie, check de reisplanning. Het is grappig. Wat je vooral op social media te zien krijgt, is hoe goed iedereen zijn sport- en eetproces wel niet gaat. En hoeveel progressie ze wel niet boeken. Je krijgt de beste tips om zo snel mogelijk gespierd te worden. Maar dit staat eigenlijk haaks op de realiteit. Ik zie weinig mensen praten over dingen zoals body dysmorphia. Het super kritisch worden op je eigen lichaam. Misschien nog wel kritischer dan voorheen. En ik werd zelf ook kritisch. Ik creëerde een ongezonde leefstijl voor mezelf omdat ik zo geobsedeerd was met het veranderen van mijn lichaam. Geen progressie betekende dat ik compleet gefaald had in het leven. Ik kon gewoon niet meer terug naar hoe ik eruit zag. En daarom betekende dit zoveel voor me. Elke tegenslag kwam daardoor 10 keer zo hard aan. En op die momenten wilde ik eigenlijk gewoon het liefst opgeven. Ja, is goed hoor. Maar ik denk dat iedereen die valt ook weer overeind kan komen. It's survival, survival. I think somebody lying, smell somebody lying. I don't see no fire. Ik had vroeger maar één simpele droom: breder worden. En dit keer gingen we het helemaal anders doen. Ik was niet van plan de jongere ik teleur te stellen. Er leidden toch meerdere wegen naar Rome. God, my confession is yours. But who am I if I don't go to war? There's opportunity when living with loss. I discover myself when I fall short. Raise my hands to a fallen star. Deze Intercity rijdt weer door zoals gepland. Immortalized, I correspond. 3 angels watching me all the time. Put my children to sleep with a prayer, then close my eyes. Definition of peace. Tell me who gon' stop me? I come from love. Exhale, cover my heart, then open me up. Remember when picked up a pen, lyrics that I can trust. Timid soul, staring in the mirror, asking where I was from often. I know this type of power is gon' cost, but I live in circadian rhythms of a shooting star. The mannerisms of Raphael, I can heal and give you art, but the industry's cooked as I pick the carcass apart.